Hey, why would you make it? Eén stapje naar voren, heer. En wie denken jullie dat gaat winnen? Peter Moon heeft gewonnen. Ik wil even mijn collega Denny Nieuwenburg bedanken, daar staat hij. Die heeft het vaste oog gehad, dus we hebben het als team weer opgelost. Laf. Hoogtepunt? Ja, hoogtepunt. Nee, zeker niet. Nog een keer rijden. Ja, fantastisch. Dat vind ik een Haag ineens in Amsterdam mag winnen, dat is toch gewoon is geweldig. 0,70, daar gaan we voor. En heel kort, wat is het gewoon van een goede lijn? Ook vastheid en zelfverzekerdheid. De leiding van het kampioenschap van Nederland, de trotse beker laat zien en een kus heeft gekregen. Ja, dat zal jou, Carlos, zijn gelukt. Dus gefeliciteerd. We zijn op de wethouder, zou je er nog even bij willen staan? Kom maar tussen hoor. Dat is ja! Ja! Heel ja. Dank. Ga je daar eens deur nog? Jij staat buiten. Ja, ik ben andere beker. Ja, maar ik was. Dat leuk is. Ja. Kijk. Ja. Oeh. Toch? Ja. Wat was de eerste prijs? Hadden ze al gezegd? Ik heb geen idee. Henk van der Veer is de terechte winnaar van het NK Kunstenaars Gooien. En medewerker van dit park. Dus die heeft ook wel vriend van die man. Die heeft heel hard gewerkt. Applaus. Yeah. En naast hem staat mensen van Oma en van deze jaar die dit allemaal mogelijk hebben gemaakt. Ik heb ook bekers. We hebben ook bekers. Dank u wel. Een aantal afsluitende woorden nog. Volgens mij is iedereen klaar voor een borrel en misschien wel een hapje. Maar wel bijzonder om jullie vandaag hier op dit sportpark te mogen zien. En ook in de prijzen te mogen zetten voor al het werk. Ik ben heel erg trots op mijn mannen en vrouwen in dit sportpark, aan alle sportparken de heren. En eigenlijk sta je nooit bij stil wat allemaal moet kijken bij het creëren van sportpark. Want deze als ik hier kom, moet ik prijsjes uitreiken aan sporters. En neem het allemaal vanzelfsprekend aan dat de lijnen staan, alles goed verzorgd is. En het is altijd leuk om achter de schermen te kijken hoe het dan gaat. Hoe zit je nou zo'n lijn en wat komt allemaal bij kijken? Dus ik ben blij dat je weer hier terug bent na 5 jaar. Ik hoop dat we het vaak mogen doen, dat we je mogen ontvangen op onze sportparken. En ik wens je verder een hele, hele fijne dag. Het zonnetje schijnt. Ik ben er gewoon van. En dank u wel. Dank je wel.